Reis met mijn broeder. Weer naar Zürich. Saai leven heb ik ook. Ik kom er net vandaan. Ja, daar kwam ik godverdomme net vandaan. Daar kwam ik godverdomme net vandaan. Onderweg naar Zürich, jongens. Ik hou jullie op de hoogte. We stappen nu het vliegtuig in. Het is zo 9:15. Lekker vroeg. En ik neem jullie mee. Eerst naar Zürich en dan ook nog naar Londen. En wie zien we daar aankomen? De grote bekende. De verdette bijna. Nog een beetje met de titel, hè? Ja. Godverdomme, ik zeg het niet graag. Maar... En onze enige echte Absi. Top weg. Hoe is het? Goed, maar ja. Ja, is goed. Ik moet je Q noemen tegenwoordig, hè? Ik neem je altijd Quinty Boy, maar... Dat moet ook gebeuren, toch? We zijn er alweer, maar ja, dat moet ook gebeuren. Ja, toch niet dan? Ja, toch niet dan? Ja. Nou, dat is ook zo. We zijn al in Zürich, de zon schijnt. We gaan eens even kijken hoe we in het centrum weer gaan geraken. Ik heb nog nooit een vliegveld gezien met zoveel reclame, maar Parmigiani voor je horloges. Het klinkt toch meer als kaas? Parmigiani kaas. Je moet een weiland nooit 3 uur zonder eten laten doorbrengen, dus... Een baguette. Een baguette, stokbroodje. Met... Geen goede reclame dit voor Philadelphia. Hey, Abs, het stinkt hier een beetje, hè? Ja, man. Waar ruikt het naar? Beetje zuurig. Ja, nee. Beetje zuurig, hè? Dat is een beetje... Ja, ik vind het ook wel een beetje zuurig, man. Sorry, dit is het niveau even. Begin het nu alweer. Het wordt weer zo'n reis. Het wordt weer zo'n reis. Ga je bijna van je stokkiebrood, Koen? Of, wat zei je? Ga je bijna van je stokkiebrood? Ach, ga je bijna van mijn stokkiebrood? Op de gieren. Ja, is wel weer top hoor, jongens. Echt nog even lekker de tijd om te genieten, maar Zürich is zo mooi. Tussen de bergen, mooie rivier, het zonnetje schijnt, het helpt natuurlijk ook. Even die klokkentoren zien, Koen. Die klokkentoren, schitterend. 16e eeuw. Schitterend. Oh, zo. Stoepbroodje, Philadelphia. Was dit nou de Zwarte Zee? Nee, de Zürichse Zee. Ja, Swiss life. Zwitserleven. Ja, wat een dag hebben wij uitgekozen. Het zonnetje straalt als nooit tevoren. We hebben even nieuw water ingeslagen. Tada! Altijd belangrijk. Ik klink als jullie vader, hè? Zeg het maar, ik klink als jullie vader. Maar we zijn even heel kort bij de locatie van het toernooi geweest. Even binnengekeken. Even zo dat veld proeven. We hebben hem officieel gevonden. Het mooiste park van Zwitserland. Nou, dat durf ik niet te zeggen. Daar heb ik niet genoeg van gezien. Maar... Dit moet toch haast wel het mooiste park van Zürich zijn. Helemaal schoon, het is ook niet zo druk. Ik weet niet of al die mensen aan het werk zijn, dat ze hier wel echt allemaal werken. Maar het zieke is, daarachter zie je dus gewoon nog steeds alsnog die bergen met sneeuw. Als je dit toernooi wint, dan kwalificeer je voor een nog ander kwalificatietoernooi. 1 ronde verder. En als je dat toernooi weer wint, dan ga je naar FIWC met een wildcard. Dus dit toernooi kan hele mooie gevolgen hebben. De kansen zijn klein. Er doen ook heel veel goede spelers mee straks. Maar we gaan er natuurlijk weer voor vechten. Maar het is echt genieten. Het is heerlijk. Brian! Alles goed, man? Goed met jou? Ja, goed. Ja? Ja, ja. Goed je weer geweest, te zien, jongen. Ja, jongens, dat het lastig zou worden, dat wisten we al. Ik bedoel, Quinty Boy is de Absi, hebben jullie al gezien. Brian, onze Belgische vriend. Er zijn nog meer echt goede spelers. Hier zit de nummer 1 van FUT Champions van de maand april. En die komt niet naar FIWC omdat hij zich niet goed had aangemeld van tevoren. Lucasinho is een heel bekende speler uit Zweden. E-sport van St. Gallen is er weer. Waarvan ik laatst in de halve finale verloor bij het toernooi daar in Zwitserland ook in St. Gallen. Het wordt echt rete lastig. Kijk eens even welke strijder er nog meer op het front hier is. De enige echte verdette, Flores Weiland. Fucking mooi. Het was hem, jongens. Het zat niet mee. 3 gelijke spelen in de poolfase. De tweede pot had ik moeten winnen. Daar heb ik het echt laten liggen. Die gozer was te pakken. 0-0, 2-2, 2-2. Helaas niet genoeg om door te gaan. Dus het zit er al op. Mijn broer ook meegedaan. Was wel even leuk, hè? Toch wel een puntje gepakt aan het eind. Dus, toch een puntje gepakt. Toch respect. Duimpje omhoog voor mijn broer. Wij gaan Zürich nog niet verlaten. Het is nu 9:45 in de avond. We gaan de trein pakken naar het hotel. En dan heel kort slapen. Morgen om 7:00 vliegen we alweer richting Londen. Ik ga naar EA. Heb ik jullie dat al verteld? Ik denk het niet. Ik ga naar EA iets opnemen voor de internationale kanalen. Dus het wordt echt heel erg vet. Jullie gaan het wel zien. Trust, hè? Morgen. Maar Koen, wat doe je nou eigenlijk? Mijn naam is David. Maar hij zit weer erg lekker. Dan vraag je je af, Koen, wat doe je nou eigenlijk op zo'n trip? Nou, wat we hier dus doen is voornamelijk... Er valt er net echt een vol op de grond. Onze eitjes pellen. Het is zo vroeg, het is nu 6:30. Ze hebben ons ontbijt gedeeltelijk meegenomen uit het hotel. Morgen is weer deze morgen. We zijn in de UK, in Londen. En beseffen jullie, ik heb me dat nooit beseft, maar ze rijden hier niet alleen links op de weg. Je loopt hier dus ook gewoon links op zo'n, hoe noem
je dit zo'n mind your step ding. Ze lopen ook. De lopende band. De lopende band. De lopende band. Oh, here we are. Eindelijk, echt bijna een uur in die metro gezeten, denk ik wel hoor. Het duurt echt lang. Onze taxi moet hier ergens op ons wachten. Here we are. De studio van EA. Ja, Koen. Whatever you want. Saying how it's Koen Weiland. Koen. Here we are. I'm just doing it in British now because you are all British. And you gotta say darling. Darling? Oh, yeah. Thanks, darling. Just because you call me darling. You're welcome, darling. I'm being, how do I say that? I'm being made up. No, being made up. I'm being made up by this darling. We're good. Ik hoor dat we er klaar voor zijn. We gaan ervoor. Perfect. Yes? Yes. Do I look perfect? You look perfect, babe. Oh my gosh, darling. Thank you. Darling, okay. I'll see you. Anytime. We zijn net klaar met draaien. We hebben eerst een heel leuke video opgenomen voor EA The Pitch. En daarna nog veel leuker. We hebben een live uitzending gedaan. Stream of the week. En hiernaast me zit inderdaad Tiffany nog te werken. Work. En straks ga ik nog één ding doen. Iets heel leuks. Ik ga de Akin Fanwa Challenge doen. Maar dat zien we straks wel. Kom binnenkort online. Dat wordt echt, echt lachen. Misschien heb je het al wel eens gezien op de kanalen van EA. Ik ga de Akin Fanwa Challenge doen. En hopelijk ga ik dat als beste aller tijden volbrengen. Ze zegt dus dat ze mijn moeder kan zijn. Mijn moeder. You know that word, moeder. Moeder. What would it mean? Mama. Yes. Mama. You think you could be my mom? Yeah, I'm old. You're not. I'm older than I look. But you're not 40. I'm nearly 40. I'm 40 next year. Really? Yes. What? Yes. Okay, you could have been. Exactly. You've got to live your life precariously. Nah, I don't believe that. I don't believe that. She's turning 40. Yeah. Zou je toch niet zeggen, jongens? The first of the 12. Dat deze vrouw 40 wordt. It's true. Tiffany, what do you think? I think I'm very hungry right now. Zo, dat zit erop. Ik heb die Akin Fanwa Challenge gedaan en het wordt echt. Echt een hele lijpe video. Die moet je echt sowieso gaan kijken, want het was weer te bizar voor woorden hoe het ging. Echt heel leuk om te doen. Dat was fantastisch. We gaan nu lekker met de taxi naar het hotel. Even zin om te douchen. Het is echt hier heel erg warm geweest in de studio's. Even lekker douchen. Kalm aandoen. Nog even Londen in. In elk geval, voor nu weg bij EA. Weg bij deze baas. En op naar de stad. Hey, Stratis. Ja. Ja, ik heb nog zo weinig van die stad gezien. Nu heb ik wel echt het gevoel dat ik in Londen ben hoor. Van die mooie rode dubbeldekkers. Stromende regen. Gezelligheid. Het is echt precies tegenovergesteld van Zurich gisteren. Dat was echt excellent. Dit is echt terrible. Terrible weather. Wij dachten, we gaan naar de Tower Bridge. Ja, London Tower Bridge. Bridge. De brug van Londen. Dus wij naar metrohalte London Bridge. Staan we hier. Een bruggetje van niks. En wat zien we daar in de verte? Daar moeten we zijn. We staan op de verkeerde brug. En wie schuld is dat? Volgens mij loopt iemand hier iets te hoog van de toren te blazen. Jongens, we hebben ruzie. We zoeken een bruggenbouwer. Door naar de volgende metrohalte. Gelukkig hebben we zo'n dagpas. We zijn wel weer op een brug in Londen, bij de Big Ben nu. Kijk maar, daar staan we nu bij. Maar toch staan we weer niet bij die Tower Bridge. En nu zien we hem zelfs ook helemaal niet meer. Maar het is wel echt even lekker alle hotspotjes meepakken. Kijk, hierachter, die London Eye. I don't wanna miss a beat. And on and on.
allemaal. Nu nog even Londen in geweest. We zijn weer in ons hotelletje. Het is tijd om lekker te gaan slapen. Guys, good morning. Hallo, sir. Good morning. Goedemorgen. Good morning. Time to go. Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways. Zo, we hadden een vertraagde vlucht doordat er dus gezeik was op Schiphol. En nu zie je wel wat er is. Kijk, die drukte. Ik ben echt blij dat ik alleen maar met handbagage ben gaan reizen. We zijn weer thuis. Heerlijk. We zijn 2 dagen weg geweest, maar het voelt echt, of ja, eigenlijk 3. Het voelt echt als 5. Het is van Zurich gelijk dat we zo lang geleden.